Marie, heb jij dat nou ook, hè? Dat je bij de 10 woorden er 3 keer zegt, hoe heet het ook alweer? Hè? Of wie was het ook alweer? Of hoe heet die artiest ook alweer? Zit ik laatst met Beb Kleppen, met Belle Rietstra en Koos van Boven, je weet Die wel. beneden woont. Ja. Nou, zitten we gezellig aan de koffie, waar, hè, en dan hebben we het ergens over. Allemaal hebben we het, Marie. Van, gisteren op de tv, je weet wel, hoe heette die ook alweer? Je wordt er toch gillend gek van? Hè, en dan ben we nog niet eens in de war, lui. Nee, maar dat heb iedereen wel. Toch? Ja, op een zekere leeftijd, Marie. Begin je zo te wauwelen. Er zat van. Hoe heet jij ook alweer?